Arno Brok is uw nieuwe commissaris van de Koning. In het provinciehuis is er vanmiddag een warm welkom voor hem. En in het provinciehuis staat verslagjouwer Andries Bakker. Andries, Brok maaien we van dit zuid al dus commissaris van de Koning nemen. Hoe wordt dat er ontvangen? Nou, eigenlijk maar één woord. Een boppenslag van Friesland. Dat is Jedrik al zo toen het bekend was. Het was hier nou herhellen. Brok is een man die kent Friesland zelf heel goed. Hij praat ook Fries. Hij kent de cultuur. Hij kent ook de ingangen in Den Haag. Waar je dus eigenlijk alleen nog maar lovende woorden van Arno Brok vermid je bij de installatie. En we zoeken even naar een impressie. U wilt, nee, jouw wollen dicht bij de mensen staan. Gaf u in december in een interview aan in de Leeuwarden Courant. En dat is ook echt wat nodig is in dit land. U bent een bestuurder met een hoog moreel besef. Bereikbaar voor iedereen. En ook dat past bij Friesland. Waar mensen elkaar kennen en echt contact willen hebben. Friesland zocht een ervaren bestuurder. En dat bent u. Het zal u goed afgaan. Ik ben ervan overtuigd. En die overtuiging maakt ook dat ik heel graag de hamer zometeen in uw handen geef. Maar ik vind het ook fijn, Arno, dat ik dat aan jou mag doen. Met je voor mij zeer herkenbare bestuursstijl, je gevoel voor verantwoordelijkheid en vooral ook je grote hart, en dat is al meer aan de orde geweest, je grote hart voor Friesland. Een soort willen hier, zo ik zou zeggen. Friesland. Net alleenig het beste land van Lierde, maar ook de grootste provincie. Maar een groot verskaat aan landschapsstijl. Een sterk MKB en een internationaal vooraanstaande landbouwsector. Ik hoop je dat je mij die het gunnen, maar vooral dat je mij de ruimte jouwen om dit ambt zo in te kleuren, dat ik uit mijn meeskwijze waai, tjens bewijzen kan om Friesland en zijn inwoners. Voor u op het provinciehuis is nog altijd collega Andries Bakker. Ja, Andries, had een nieuwe commissaris, had Brok ook nog wat zijn over wat hij van doel is, wat is zijn speerpunten, Mikkeliks? Ja, dat heeft er zeker wel wat in zijn. Is een heel interessante speech. Eigenlijk komt het op deel dat alle Friesen willen dat het goed mee gaat. MKB benadrukt dat het heel goed in Friesland dat maar we benutten. Maar de landbouwsector vanzelf in Friesland het grote kansen. Uiteindelijk gaat het erom. Uiteraard heeft er ook nog praten over geerwerking met andere provincies. En opvallend genoeg meldde hij daarin vooral Flevoland en Noord-Holland als eerste. En daarna ik Greensland en Drenthe. Maar misschien is dat een voorbode van een bredere geerwerking. Maar het gaat vanzelf om de Friesen. Die maakt perspectief, hè? Want benadrukt Arno Brok, in Friesland binnen heel veel mensen maar een leeg inkomen en daar moet ik wat maar barren. En net alle inwoners hebben het gevoel dat ze dat daardoor een te volle, onbefine eenzaamheid en eermoede. Het is voor mij een opdracht om in de manden met uw griffier dat nodig is, provinciale steden in een goede positie te krijgen en in een goed oparbeidje met deputaire steden dat dingen te doen wat Friesland verder brengen kan. Ja, Andries, nou is Brok zelfs net een onbekende. Hij viel hem echt heel bot Fries. Had hij hem daar ook nog uitlitten? Jazeker, door Jer is het al. Zijn taspraak hier in het Fries. En dat is wel bijzonder vanzelf. Dat ik in het Fries dat had ik zei van nou, ik zal tenai altijd me van het Fries betjennen als eerste taal. En hij wil ik dat Fries meer klam krijgt bij de oerheid. Dus net alleen nog bij de provincie, maar ook de gemeenten. En ik onderwijsinstellings moet het Fries serieus nemen. Want zei hij, het Fries moet wat meer uit de spultjessfeer komen. Dus dat binnen voor mensen die het Frieske warm hart dragen, bemoedigende woorden. En ik hoor de Friese cultuur, zou je het volgende. Cultuur vormt de humuslag van de meenschap. Het brengt mensen bij en waar. En ik viel mij uitnodigen om als Saskrunis, adoptiefries in de toekomst uitgaande van de kracht van de Friese traditie en cultuur te bouwen aan een provincie met alle steden en meer dan 400 dorpen, dat mensen haren uitdrukkelijk verbonden en verankeren vielen met de maatschappelijke cultuur en identiteit. Ja, nou is het eigenlijk een hele bijzondere dag, Andries, want hier in Ljouwert wordt er een nieuwe commissaris geïnstalleerd. En op hetzelfde moment in Drenthe, er wordt er mogelijk afskiernaam van een commissaris, maar van Jacques Tichelaar, Fries om Utens. Is daar nog op ieder woorden wie ze nou verwiest?
Dat net, dat weer wel heel opvallend. Beide bijeenkomsten begonnen om 3 uur, dus parallel. Minister van Inlandse Zaken Plasterk weer zelfs bij de installatie van Barok. Het mag geen woord praat over de situatie in Drenthe. En ik over het woord integriteit, want daar gaat het natuurlijk in Drenthe om. Maar wel Cornelia, dat is de commissaris van de Koning in Gelderland. Hij is landelijk voorzitter van de Vereniging van Commissarissen. Die zei wel degelijk dat het voor een commissaris heel te dreger wordt. Want hij nam opvang vluchtelingen als een voorbeeld dat de taak is van een commissaris om daar de zaken niet te regelen. Maar ik het woord integriteit neemde hij erbij, zonder dat hij tegelaar neemde. Maar elke niemand wist wel dat dat wel tussen de regels toch neemt was. Dus wat dat onbelangrijk, hoe het in Drenthe ouder in het wit van net. Hier is Arno Brok, de nieuwe commissaris, de 15e commissaris van de Koning in Friesland. En op dit stuit is de receptie gaande. En ik denk dat Arno Brok wel zo'n 500, 600 handen schotje maakt.